Vanaf 3 juli is de tentoonstelling Giga Insecta te zien in Park Vijversburg. De tentoonstelling is speciaal voor Ben, maar het is voor volwassenen ook leuk om te zien. Verspreid door het hele park staan 21 grote insecten. Wat we hier nou op de achtergrond zien, dat is een gedeelte van de fototentoonstelling. Er is een activiteitenplein. We zijn lekker bezig hier. Kunnen ze tillen als een mier en springen als een springhaan. En bij de ingang dan is er een poster verkrijgbaar. En op die poster is er vragen. En bij die vragen kunnen ze de insectenwereld indoeken. En bij de insecten goed lezen welke informatie er zit, kunnen ze vragen beantwoorden. En bij die vragen kunnen ze weer een code kraken. En bij die code kunnen ze weer terugkeren naar de grote mensenwereld. Het is de bedoeling om de band op deze manier wat mee te gaan. Een beetje van hoe gaan we om bij de natuur. Een stukje het waarderen van de natuur. En in het bijzonder het stukje, hoe belangrijk dat de insecten binnen in onze wereld. Dus ze zijn heel lief en soms heel vervelend. Maar ze zijn echt heel belangrijk. En dat ze belangrijk binnen, dat is wat wij mij aan willen onderbenen. Naast de tentoonstelling is er ook een vaststelling over insecten van de podiumschool, Ruchten op Kleuters. Met als idee om de wereld van insecten leuk te maken, aantrekkelijk te maken en dat er liefde voor insecten opbloeit bij kleuters. In de vaststelling komen verschillende types voorbij. We hebben hier dus Sprinkhaan, die speelt Onno. En ik speel nog een mier en we hebben een lieve heersbeestje en een hommel en het bloemenmeisje. Ja, en natuurlijk de eigenaar van het hotel. Die dus al heel erg lang leeg staat, want waar zijn al die insecten? De vaststelling wordt de komende 2 weken een aantal keer spelen op Park Vijversburg. Daarnaast spelen we aanstaande zondag een open voorstelling hier in het park. Dus daar kan iedereen naartoe. En nogmaals, we hebben het gemaakt voor kleuters. Maar ietsjes ouder vinden het vast ook heel leuk. En het is een voorstelling van ongeveer 40 minuten waarvan alles te beleven valt.